Je wordt een dagje ouder, je bent niet meer zo snel. Er zit altijd wel ergens een zenuw in de knel. Je knieën zijn versleten, je rug zegt telkens nee. Van binnen ben je een puber, maar je lichaam werkt niet mee. Wat kunnen wij aan doen? Ik, jij, wij. Hoe steunen wij elkaar? Samen zij aan zij. Jong en oud in vriendschap verbonden en toch vrij. Hoe maken wij elkaar gewoon een beetje blij? Ja, allemaal. Ga niet lekker maar zingen, dan schilder mooie dingen op een dopje om. Kijk nou niet zo zuur, maak een beeld of maak een plan. Of begin aan een roman, maak een mee of borduur. Doe wat aan cultuur, ga niet lekker maar zingen. Of schilder mooie dingen, ga niet lekker maar zingen. Of schilder mooie zuur, maak een beeld of maak een plan. Of begin nou niet zo zuur, maak een mee of borduur. Doe wat aan cultuur, ga niet lekker maar zingen. Of schilder mooie dingen, ga niet lekker maar zingen. Of schilder mooie dingen, maak een beeld of maak een plan. Begin nou niet zo zuur, maak een mee of maak een plan. Of begin dan uit roman, maak een mee of borduur. Of schilder mooie dingen, laat een lekker maar zingen. Die zijn dan niet zo zuur, maak een beeld of maak een plan. Of begin nou niet zo zuur, maak een mee of maak een plan. Of begin dan uit roman, maak een mee of borduur. Of schilder mooie dingen, laat een lekker maar zingen. Die zijn dan niet zo zuur, maak een beeld of maak een plan. Of begin nou niet zo zuur, maak een mee of maak een plan. Expositie te openen.